Het Wiegense bedrijf Inaction heeft maandagavond de MVO Award gewonnen. Andere genomineerden waren het Nijmeegse Museum en het Mookse Geba. Het Wiegense bedrijf repareert defecte printplaten en andere centrale verwarmingsonderdelen voor hergebruik. Medewerkers met een afstand tot de arbeidsmarkt doorlopen een intern studieprogramma. In de productie en huisvesting wordt waar mogelijk met hergebruikte en milieuontlastende materialen gewerkt.